En we zijn terug met een nieuwe video. Mijn naam is Roberto en een belangrijk onderdeel om de race te winnen in F1 2021 is je racestrategie. In deze video geef ik je 5 tips om de winnende strategie te kiezen voor een race. Want niets is erger om tijdens een race voorbijgestreefd te worden door tegenstanders die veel verder naar achteren starten, maar een veel betere strategie hebben dan jij. Daarom ga ik je in deze video alles leren wat je moet weten om jouw racestrategie te bepalen. Laten we beginnen. Voordat we gaan beginnen aan een race is het belangrijk om deze goed voor te bereiden. Wat ik hiermee bedoel is dat je weet met hoeveel benzine je wil gaan rijden, met welke setup, wat je bandenstrategie gaat worden en in welke ronde je wil gaan pitten voor nieuwe banden. De laatste twee zijn nogal afhankelijk van hoe de kwalificatie is gegaan en hoe de race verloopt. Komt er bijvoorbeeld een vroege safety car, dan is het belangrijk om flexibel te zijn en kijken of een andere bandenstrategie beter is. En daarom is de voorbereiding dus zo belangrijk, omdat je dan erachter komt welke banden je gaat gebruiken tijdens de race. Maar ook als er iets onverwachts gebeurt, zoals een safety car, wat misschien een ideaal moment kan zijn om te pitten. Wat ik altijd doe als voorbereiding voor de race, is de bandenslijtage testen met de setup waarmee je wil gaan racen. Dat hoeft helemaal niet lang te duren. Sterker nog, als je 2 tot 3 rondes per band rijdt, dan heb je al genoeg informatie om je strategie te bepalen. Later in deze video kom ik ook nog terug op hoeveel benzine je mee moet nemen voor een race. Want dit is ook een belangrijk onderdeel van de voorbereiding. Maar voor nu focussen we ons nog even alleen op de bandenstrategie. Dus we gaan een race oefenen en dat doe ik gewoon via Grand Prix mode. Het is belangrijk om tijdens een race iets anders te rijden dan tijdens time trial. Tijdens een race is het belangrijk om snel te rijden, maar iets minder agressief. Dus smooth insturen, zo min mogelijk je banden blokkeren tijdens het remmen en zo min mogelijk wielspin bij de acceleratie. Op deze manier verlaag je je bandenslijtage en verleng je je racetint op de banden waarop je wil gaan rijden. Dan gaan we nu de bandenslijtage berekenen. Hoe ik dat doe is een vast punt op het circuit kiezen, bijvoorbeeld start-finish. En dan kijk ik 2 tot 3 rondes lang wat mijn bandenslijtage is. Als voorbeeld is mijn bandenslijtage na de eerste ronde 5% en de volgende ronde 10%. Dan weet ik dat mijn bandenslijtage per ronde 5% is. Dit doe ik dan voor alle 3 de banden, soft, mediums en hard. Banden komen in een kritieke positie vanaf ongeveer 80% om lek te gaan. Soms iets eerder en soms iets later, dus ik probeer een beetje marge te houden voor mezelf met het bepalen van hoe lang je door wil rijden op een bepaalde band. Daarom gebruik ik voor mezelf om dit te berekenen 75% in plaats van 80%. En is mijn bandenslijtage dus 5% per ronde, dan doe ik 75 gedeeld door 5. 75 doe ik zodat ik een beetje marge hou qua lek gaan. Ik kan niet 80% doen, maar dan rijd ik echt op de limiet van mijn banden wat ik niet fijn vind. Dus ik doe 75% gedeeld door 5, dan weet ik dat ik maximaal 15 rondes op een bepaalde band kan rijden. Belangrijk hiervoor is dat we in de kwalificatie natuurlijk in de top 10 eindigen op de softbanden met deze strategie. Lukt het jou niet om in de top 10 te komen, dan kun je ook altijd overwegen om op de hardere banden van de 2 te starten die je wil gaan gebruiken. Maar belangrijk hiervoor is dat je vrij zeker weet dat er geen safety car komt, want dit kan je strategie namelijk behoorlijk overhoop gooien. Daar komen we later in deze video nog op terug. Voor nu wil ik nog even terugkomen op de kwalificatie in tip nummer 2. In de kwalificatie leg je de basis voor je race, want hierin bepaal je de setup waarmee je gaat rijden en de band waarmee je gaat starten. Je doel is natuurlijk om zo hoog mogelijk te starten. Hiervoor kies je over het algemeen de softbanden. Ben je in de top 10 gekwalificeerd, dan kan je helaas niet meer de band wijzigen voor het begin van de race en start je op de banden waarmee je bent gekwalificeerd. Start je buiten de top 10, dan kan je de banden kiezen waarmee jij wil beginnen. Dan kun je kiezen tussen harde, medium of soft banden. Was je plan als je in de top 10 zou starten om voor de soft-medium strategie te kiezen, dan kun je nu bijvoorbeeld ook kiezen als je buiten de top 10 start voor een medium-soft strategie. De eerste stint op de medium banden ben je dan misschien iets langzamer, maar daarna, na je pitstop, sta je op de softbanden en kan je juist iedereen aanvallen op jouw veel versere softbanden, terwijl zij op versleten mediums rijden. Op deze manier kan je in de tweede fase van de race veel posities winnen. Dan gaan we nu door naar de race en nu is het belangrijk dat we goed toepassen wat we in de voorbereiding hebben geoefend. We starten op de banden waarop we willen gaan starten. We weten hoe lang deze meegaan dankzij onze voorbereiding. En dan gaan we nu onze pitstopmomenten bepalen voor de race. En wat belangrijk is om te vertellen, is dat Jeff niet altijd de beste strategie aangeeft. Even als voorbeeld tussendoor, hier op Bahrein geeft Jeff een soft-hard strategie aan. Sterker nog, soft-medium is volgens Jeff niet eens mogelijk. Terwijl als jij goed je voorbereiding hebt gedaan, dan weet je dat de softband 10, 11 rondes haalt en de mediumbanden 19 rondes en meer kan halen. Dit is ruim genoeg om de race op Bahrein uit te rijden. Dus we negeren Jeff en gaan voor de soft-medium strategie op Bahrein. Later tijdens de race in de MFD geven we aan dat we willen pitten naar de mediumband. Dus het is verstandig om niet altijd Jeff op te volgen. Dat was even tussendoor een voorbeeld op Bahrein. We gaan nu weer terug naar de race op Portimao. Waar ik het nog over zou hebben in deze video is benzine.
Dit heb ik bij de eerste tip al even aangekaart, want benzine is ook een belangrijk onderdeel van de voorbereiding. En wat je voor een race kan berekenen is hoeveel benzine je meeneemt tijdens een race. Hoe doe je dat precies? Eigenlijk op precies dezelfde manier als het berekenen van je bandenslijtage. Ook hierbij ga je kijken hoeveel benzine je meer of minder gebruikt per ronde. Gebruik je 0,1 benzine per ronde meer en heb je 25 rondes, dan neem je 2,5 extra benzine mee. Gebruik je 0,2 per ronde meer, dan neem je 5 benzine extra mee. Gebruik je minder benzine per ronde, dan breek je dat door en neem je iets minder benzine mee voor de race. Nu zijn we helemaal voorbereid, we weten hoeveel benzine we willen meenemen en welke bandenstrategie we gaan gebruiken. Dat is perfect, maar nu is het nog een belangrijk onderdeel om flexibel te kunnen zijn en daarom is het zo belangrijk om de levensduur van de banden te weten. Want stel, je zit vast achter iemand, je bent sneller, maar je komt er maar niet voorbij, dan kun je kiezen om voor een undercut te gaan. Een undercut is een pitstopstrategie in de Formule 1 waarbij je vroeger een pitstop maakt dan je tegenstander om zo een voordeel te creëren door vroeger in de race op nieuwere en versere banden te rijden. Als je dit goed uitvoert, kan je in dezelfde ronde dat je bent gepit sneller rijden dan je tegenstander en op sommige circuits scheelt dit wel 2 tot 3 seconden in een ronde om zo voor je tegenstander uit te komen wanneer hij of zij is gepit. Dit betekent dat je door vroeger te stoppen je tegenstander voorbij bent gegaan. Een nadeel is wel dat jij aan het einde van de race oudere banden hebt en je tegenstander jou kan gaan aanvallen met versere banden. Maar dan is het aan jou de taak om zo goed mogelijk te verdedigen. Of misschien ben je al helemaal weggereden bij je tegenstander en cruise je naar de finish. Bij een goede undercut is het dus belangrijk om te weten hoe lang je banden meegaan. Want als jij een undercut wil gaan doen met 20 rondes te gaan, maar je nieuwe banden die staan te wachten in de pitstraat kunnen maar 15 rondes mee, dan kom je 5 rondes tekort en ga je de finish niet halen op je nieuwe banden. Dit betekent dan dat je of een lekker band krijgt of dat je nog een keer extra moet gaan pitten. Beide wil je niet hebben, want daarmee verlies je veel tijd. Daarom wil je altijd weten hoeveel rondes elke band meegaat. Dan heb je ook nog eens de overcut. Een overcut is heel simpel gezegd het tegenovergestelde van de undercut. En je blijft nu langer doorrijden dan je tegenstander die net is gepit. Je haalt je tegenstander dan in door langer door te rijden op je oude banden en 1 of meerdere rondes later te pitten en weer voor je tegenstander uit te komen. Een overcut is over het algemeen erg sterk op banen zoals Monaco, waar het lastig is om in te halen. Als jouw tegenstander vroeg pit, kunnen zij achter verkeer komen die erg lastig is om in te halen. Als jij dan 1 of meerdere rondes langer door kan rijden, kun je ze na je pitstop voorblijven omdat zij aan het struggelen zijn om hun verkeer in te halen. Vaak is de overcut niet heel erg succesvol in F1 2021 om je tegenstander direct na een pitstop voor te blijven. Wat wel een enorm voordeel kan zijn van langer doorrijden is dat jij aan het einde van de race veel versere banden hebt dan je tegenstander. Dit betekent vaak dat jij in de laatste fase van de race kan aanvallen en meerdere posities kan winnen. Nadat we alles goed hebben voorbereid, je weet je strategie en de race verloopt volgens plan, komt de safety car naar buiten. Dit gooit de hele race overhoop en daarom is het altijd handig om tijdens de race na te denken wat je gaat doen als de safety car nu naar buiten komt. Ga je pitten voor nieuwe banden of blijf je doorrijden op je huidige banden? En dit is echt in elke race, baan, positie waarop je rijdt, aantal rondes die er nog zijn. Elke situatie is dat anders. Ik kan je dus ook geen blueprint geven over wat je moet gaan doen tijdens een safety car, maar het is wel handig om verschillende opties te overwegen. Vaak is het wel slim om te pitten tijdens een safety car, want als je gaat pitten tijdens een safety car, dan heb je eigenlijk een gratis pitstop. En wat ik hiermee bedoel is dat je geen tot weinig tijd verliest ten opzichte van een normale pitstop, omdat iedereen erg langzaam rijdt achter de safety car. Wat je vooral niet moet doen is vlak nadat de safety car naar binnen is gegaan pitten voor nieuwe banden, want het hele veld rijdt na een safety car vlak achter elkaar. En als je dan gaat pitten wanneer de safety car weer naar binnen gaat, dan verlies je enorm veel tijd die je eigenlijk niet meer goed kan maken tijdens een race. En ook met de safety car is het belangrijk om flexibel te kunnen zijn. Wil je eigenlijk de soft-medium strategie toepassen, maar komt de safety car te vroeg naar buiten voor de mediumband om de einde van de race te halen, dan is het ook zeker de overweging waard om naar de harde band te gaan en daarop de race uit te rijden. Hebben deze 5 tips jou geholpen? Hit dan de like button en abonneer als je dit nog niet hebt gedaan voor meer F1 2021 tips en dan zie ik je graag weer tijdens de volgende video.